Van harte welkom bij het Voorprogramma. Een programma van L1 en Pop in Limburg over alles dat speelt in de Limburgse popmuzieksector. Met in deze aflevering aandacht voor 2 nieuwe albums. Dat van Crowd Connect en dat van Mala. Martina Lucic, fijn dat je bij me bent en dat je wil vertellen over jouw album Untold Stories. Laat ik eerst even bij jouw eigen verhaal beginnen. Want jouw familie is gevlucht. Je bent nu met andere vluchtelingen gaan praten, maar even jouw eigen verhaal. Je was best wel jong. Ja, ik was een baby. Ik was 4 maanden oud toen mijn ouders naar Nederland zijn gevlucht. En het was in het begin best een onzekere tijd. Want ja, mijn ouders hebben nog jaren gedacht dat ze echt terug zouden gaan. Maar ik ben toch in Nederland ook opgegroeid. En mijn zus was bijvoorbeeld 7 jaar oud en mijn broer 10 jaar oud. Dus die hebben het ook stukken meer meegekregen. Maar ik voelde ook toch dat wij anders waren dan de meeste kinderen toen in 1994 nog. Kijk, toen waren er misschien niet zo heel veel vluchtelingen als we nu gewend zijn in een school of in een klas. Dus ik was echt toen de vluchteling en de buitenlander. Terwijl ik dat zelf helemaal niet zo voelde. Want voor mij was Nederlands normaal om te praten, maar toch ook Kroatisch. Ja. Want dat voelde je dan niet in taal, maar waar voelde je dan die verschillen in? Van, oh, ik ben anders dan de andere kinderen? Dat zeiden de kinderen. Oh, zo. Van, oh, waar kom je eigenlijk vandaan? En jouw ouders spreken geen Nederlands. En ja, van die dingen, ja. Dat was dan nog een beetje gek. Dat is nu inderdaad misschien al iets anders. Maar je zegt al, jouw zus, die was bijvoorbeeld wat ouder. Die heeft het alweer op een hele andere manier meegemaakt. Ja, zeker. Die heeft ook echt gehoopt dat ze nog terug zouden gaan. Want ja, die is daar naar school gegaan. Die moest al haar vriendinnen achterlaten. Al haar speelgoed, de huisdieren die we hadden. En die heeft nog echt wel lang tot in de 20er jaren gedacht van misschien ga ik zelf ooit terug. Ja, maar dat is er ook niet van gekomen. Nee. En dat voelt ze nu ook niet meer zo? Nee. Ze heeft nu haar eigen gezin hier ook en ze is echt super gelukkig. Ja. Je hebt onder andere met haar ook gesproken voor dit album. En ook voor haar of met haar een nummer opgenomen, Seven. Laten we daar een klein stukje naar luisteren. Spring was in the air. I could see elderflower everywhere. Put it in my bag. Oh, the smell, it takes me right back. When Mama would call us back home to help her to prepare for the journey that would change our lives, it didn't feel fair. We drive and pray. Time for tea, come sit with me and make some memories. I wish I know then the time we would spend here would only last till I was 7, till I was 7. Een klein stuk van Seven van Mala. Was dit eigenlijk de eerste keer dat je zo in de diepte met je zus over haar kant van het verhaal hebt gesproken? Ja, vond ik heel spannend. Want ik was toch de jongste van ons 3. En ze hebben mij echt best wel lang in bescherming ook genomen. En ik durfde ook niet zo goed vragen te stellen. Want ik dacht, ja, hoe ga ik dat doen? En hoe ga ik met mijn ouders hierover praten, met mijn broer en zus? Maar het was echt een super fijn gesprek. En ik heb ook zoveel nieuwe dingen over mijn zus eigenlijk geleerd. Terwijl ik denk, ja, ik ken haar mijn hele leven. Maar zij heeft eigenlijk nog een stukje voor mij gehad. Dus dat was eigenlijk wel heel erg mooi. Ja, bijzonder. Je hebt je vorige album eigenlijk ook gemaakt over jouw kant van het verhaal, als ik het zo mag noemen. Hè? Ja. En nu wil je eigenlijk andermans verhalen vertellen. Ja. Betekent dat dan ook dat jouw vorige album jou dusdanig inzicht heeft gegeven of geholpen heeft dat je dacht, dit moet ik ook voor anderen doen? Niet zozeer misschien toen ik het album maakte en toen ik het uitbracht, maar vooral toen ik de liedjes live speelde en de feedback van het publiek kreeg. Want ik merkte dat het heel veel losmaakte bij ook het publiek. En dan zeiden ze tegen mij van, ik ken ook iemand die is gevlucht en misschien kunnen we daarover praten. En toen dacht ik van, oh, er zullen vast wel meer verhalen zijn die naar buiten misschien worden gebracht, of die we naar buiten moeten brengen, maar mensen die dat niet op deze manier als ik kunnen doen. Dus ik dacht van, laat ik op zoek gaan naar die mensen. Ja, dat jij ze dan op die manier een stem kunt geven. Ja. Je hebt met heel veel verschillende mensen gesproken. Heb je een paar voorbeelden? Ja, het allereerste interview was met een meid uit Oeganda, Somaya, en zij is toevallig ook een muzikante. En zij is misschien een ander soort vluchteling dan dat je misschien gewend bent, maar zij is naar Nederland gevlucht omdat zij in Oeganda dus niet zichzelf kon zijn in de zin van zij is hier uit de kast gekomen. Daar kan dat dus blijkbaar echt niet en daar word je dus echt voor naar de gevangenis.
in de gevangenis gestopt. Dus zij is hier naar Nederland gekomen en zij voelde echt de vrijheid. En ze voelde zich helemaal zichzelf toen ze hier kwam. En dat was echt een heel mooi gesprek ook. En het geeft mij ook weer nieuwe inzichten en manier van hoe ga ik met mensen om en hoe wil ik, wat wil ik in deze wereld brengen, zeg maar. Ja. Ja, en een ander verhaal, om even te laten zien hoe divers de verhalen zijn. Zeker, zeker. Ik heb ook een jongen uit Syrië geïnterviewd, Nabi. En Nabi was heel jong toen hij naar Nederland kwam, 21. En hij is zonder zijn ouders moeten komen vanwege verschillende redenen, maar zijn ouders konden niet mee. En ik sprak met hem en zijn verhaal was vooral hoe erg hij zijn ouders mist en hoe graag hij zou willen laten zien hoe goed zijn leven in Nederland is. Dus zijn grootste wens is dat zijn ouders uiteindelijk ook naar Nederland kunnen komen. Hij heeft wel nog contact met ze. Ja, zeker. Nou, mooi. Ja. Je hebt hele verschillende verhalen van allemaal verschillende mensen. Hoe kom je in contact met die mensen? Plaats je dan een oproep of ga je ergens langs? Ja, in principe wel. Ja. En ik heb ook zo mijn eigen connecties door het werk dat ik doe. Ik ben NT2-docent. Dat is docent Nederlands als tweede taal. Dus ik geef les aan buitenlanders. En ja, zo ken ik toch ook wel mensen die best wel wat verhalen zouden willen delen. Maar ik heb ook oproepjes geplaatst op Facebook. Ja, en dan komen toch mensen van, ik zou best mee willen doen en interessant. En, ja. Om dan toch hun eigen verhaal ook te kunnen vertellen. Ja. Hoe heeft het jou nou doen kijken naar je eigen verhaal? Als je ook zoveel verschillende mensen met ieder weer een eigen ervaring spreekt. Ja, dat ik ook vooral moet accepteren wat er is gebeurd. En dat het altijd een deel van mij zal zijn en ook mijn identiteit. En dat dat oké is. Ik heb vroeger heel erg getwijfeld van misschien moet ik mensen maar niet zeggen waar ik vandaan kom. Want dan gaan ze anders over mij denken. Of dan maken ze een opmerking over mijn achternaam. Of ik heb dat echt nu losgelaten en gewoon geaccepteerd dat dit is wie ik ben. En dat is goed zo. Ja. Nou, bijzonder. En dat is zeker ook zo op het moment dat je het terug hoort van anderen. Hè? Dat je muziek ook terug hoort van anderen. We hebben nog een fragment van jou gekregen. Daar wil je misschien zelf nog iets over vertellen. Van het Elohim Children's Choir. Ja, dat is een koor uit Oeganda. Dat komt dus via die meid uit Oeganda. Ik had haar gevraagd of zij niet een koor uit Oeganda kan regelen om op de studioplaat te zingen. Want het verhaal van Sumaya uit Oeganda is dus dat zij ook een stichting heeft voor jonge meisjes. Om zichzelf te kunnen zijn daar. En die stichting ligt in Oeganda. En zij zorgt ervoor dat die meisjes naar school kunnen gaan. En dat was ook zo'n mooi verhaal van haar. Dus het lied zingt voor die meisjes. Zo van jullie mogen jezelf zijn. En je mag voetbal spelen als je daar zin in hebt. En je mag gelijke kansen krijgen. En dat is ook de boodschap van Sumaya voor deze meisjes. En ik dacht, hoe mooi is het als we daar ook gewoon die meisjes op krijgen. Ja, en dat heeft ze gewoon geregeld. En dat is echt... Ik had nooit gedacht dat mijn liedje in Oeganda zou komen. Dat is de beste ervaring in mijn leven tot nu toe. Ja, je ziet het er ook duidelijk aan af. Ja. Kijk even mee naar Children's Choir. You'll be here and say yes if you want to. You'll be here and say yes if you want to. You'll be here and say no if you have to. Let's put with love. We'll be there when life gets wrong. Hi, Martina. We love you so much. This is Elohim Cares Foundation. Thank you for choosing us to sing in your song. We can't wait to see you. Bye-bye. Wat mooi. Oh ja, ik moet echt proberen om geen tranen in mijn ogen te krijgen. Want het raakt me echt elke keer, ja. Ja, wat mooi dat je dat voor hen hebt kunnen doen. Ja, ik heb meer het gevoel dat zij het voor mij hebben gedaan. Want ik wil ze ook echt een keer bezoeken. En ik heb echt heel goed contact ook met Sumaya. En ik hoop echt dat we een keer samen kunnen gaan. Ja. Wat is het meeste dat je hierin raakt? Misschien de bescheidenheid of zo van dit hele proces. Zo van, ik ben maar één persoon op deze grote aardbol en er zijn zoveel verhalen. En dan heb je die jonge meisjes die daar eigenlijk niks hebben. En die gewoon moeten vechten voor een opleiding. En dan zitten wij hier met alles, weet je wel, wat we hebben. En ja, gewoon dat ik een beetje bescheiden ben geworden daardoor, denk ik.
Ja, en dankbaar voor wat je hebt ook. En dankbaar, ja, 100%. Ja. Ja. Maar ja, je hebt toch ook iets voor anderen gedaan, hè? Ik bedoel, zij doen dat zeker ook voor jou. Maar het is zeker ook via jou dat zij een stem kunnen laten horen. Niet alleen op de cd, maar je hebt ook een boek erbij gemaakt. Daar staan alle verhalen ook in. Ja, zeker. Alle verhalen. En ik heb ook portretfoto's laten maken van de mensen die we hebben geïnterviewd. En ja, dat was ook heel bijzonder, want we hadden dan een interview van 1 uur ongeveer. En ik vroeg ze dan om na het interview op de foto te gaan. En dan om die emotie, zeg maar, van het interview en hopelijk ook het liedje te vangen. Ja, naar mijn mening is dat echt goed gelukt en ik ben er echt heel erg trots op. Ja. Het boek Untold Stories en de cd Untold Stories maakt het hele verhaal compleet. Ja. Je gaat het natuurlijk ook live spelen. Hoe gaat dat dan? Is het dan inderdaad ook dat je echt de verhalen van mensen kunt vertellen? Of denk je dan, oké, mensen moeten misschien de muziek op zich beleven en het boek dan erbij pakken? Of hoe wil je dat neerzetten in zijn geheel? Ja, ik vertel echt wel de verhalen erbij. Ik ben ook meer in de theatersetting gaan optreden. En kijk, dit album wil je niet horen in een café, zeg maar. Er zit zoveel context toch omheen. En het is echt een conceptalbum, dus ik vertel zeker over wie het gaat, waar deze persoon vandaan komt. Wat belangrijk was ook voor deze persoon om te delen, want dat heb ik ook altijd gevraagd van wat mag ik aan de buitenwereld vertellen? Want er zijn echt hele persoonlijke dingen ook gedeeld. En ja, ze wilden ook niet alles natuurlijk op papier hebben, begrijp ik. Dus ik heb echt goed overeengestemd ook van wat we naar buiten gaan brengen. Ja. Mooi dat je het allemaal zo hebt kunnen bundelen. En heel veel plezier met het live spelen ervan en met het delen van al die verhalen. Dankjewel. Dankjewel dat je even over de Untold Stories wilde vertellen, Martina Lucic. Dankjewel. I always chill by before I go, just to find out what I already know. And I don't mind missing you. Oh, she loves me, that's new, that's new. And now she loves me, that's new, that's new. Allemaal nieuwe muziek uit Limburg. En dit zijn maar kleine stukken ervan, maar je kunt het natuurlijk ook in zijn geheel terugluisteren. Pop in Limburg heeft een lijst op Spotify met daarin acts als Damien van Elburg die je net hoorde, Code Willem, Tommy Geyser, komt daar allemaal in voorbij. Dus zoek even op Spotify Release Radar Limburg en dan vind je allemaal Limburgse muziek terug. Wat je daar ook in kunt vinden is Krauw Connect. Jullie hebben een album uitgebracht. Welkom, Doekie en Skeer en Boos. Dankjewel. Ja, dan moeten we toch meteen het cliché even uit de kast halen. 045 en 043 bij elkaar. Dat kan bij jullie wel gewoon. Ja, zeker. Al jaren, ja zeker. Ja, je merkt toch wel echt dat in hip-hop Zuid-Limburg best wel verbonden is met elkaar. Er is weinig competitie, toch? Het is één grote metropool voor ons. Ja, te gek dat jullie het zo oppakken. Dat is natuurlijk altijd al zo geweest, maar dat zie je nu ook in de samenwerking van Krauw Connect. Om even het concept uit te leggen, wat is Krauw Connect voor jullie? De connectie van een stel stukken tuig eigenlijk. Letterlijk wat het is. Ja. Ja, nou laten we meteen een stuk luisteren dan. Dan kun je meteen horen hoe dat klinkt. Werk van de 8 tot de 8 gaat de klok gaan. Pak mijn jas aan. Het beste blijf jij me wee voor je getrapt was. Maken is het eerste wat ik dacht toen ik opstaan. Werk van de 8 tot de 8 gaat de klok gaan. Pak mijn jas aan. Het beste blijf jij me wee voor je getrapt was. Bijna solo main, jij moet altijd met mains moven. Mijn leven is bijna niks beter dan veel jonnen. Voor de chaps en mijn waist lossen. Down, al mijn mannetjes die geen pushen.
Laatst kon ik niet eens heet douchen. Nu kan ik naar de Ops door Cartier sloegen. Wauw, dat zijn tafels die draaien. Zou je kunnen smacken, maar ik ga je laten in je waarde. Sterren weg, kel begraaf me dan een maasje met een O. En drink elke maand daar een glaasje, ik zal waken. Overal met G's die met me waren tot de end. En dezelfde struggle dagelijks ervaren. Fuck, mannen die praten, er zo naar mijn G-resk. Chillen meen die zo veranderd in een vieze rek. Schep verdriet omdat ik om een halve liter streng. Vind elke vorm van competitie kankermiezerig. De oppositie strekt zich kapot van de lies en klek. Omdat ik zakken zal vanaf mijn 17e prek. Pas, laat je squeezen voor een O-jas. Jij bestelt net als de niet-jas die voorkomt. Een kort fragment van Skeer en Boos en Krauw Connect. Jullie werken eigenlijk al jaren samen. Hoezo dan toch even een nieuwe titel daarop, Krauw Connect? Een nieuwe titel? Was die er al? Ja, er was nog geen titel daarvoor. Dus in die zin ja, is het zeker een nieuwe titel. En nou een titel voor de samenwerking bedoel je dan misschien? Ja, dat is een beetje gekomen omdat we... kijk, iedereen maakte wel al los met elkaar muziek. Maar bij Krauw Connect was het echt de bundle. Dus zeg maar, dat is echt een soort groepsnaam eigenlijk. Ja, op het album hoor je ook diverse beats, eigenlijk iedereen zijn eigen stijl. Is dat ook gewoon, jullie komen bij elkaar en iedereen doet zijn eigen ding? Of is het wel, we willen iets samen of... Nee, het is een heel organisch proces geweest. Ik denk ook dat het ontstaan van de groep en het ontstaan van het werk is een en al één organisch proces. En dat hoor je denk ik ook wel terug aan wat het is geworden. Ja, het klinkt ook wel als een hechte club ondertussen. Ja, dat is het zeker. Het is eerst, de groep pas er eerder dan dat de naam er was. Zeg maar, de naam was pas gewoon van oké, we moeten het wel echt een naam gaan geven. Want je wil het ook neerzetten. Ja, want nu hebben we gewoon een hele album met z'n allen. En ja, wat gaan we nu doen? Gaan we nu, ja, ik weet niet hoeveel artiesten er zijn. Maar het zou nogal raar zijn om te zeggen, ja, Doekie, Skeer en Boos, Nathan, Skaaf, die en die en die. Maar het album, bla bla bla. Dus, allemaal kleine lettertjes. Snap je? Ja. Dat ging gewoon niet mooi zijn. Dus we moven als een groep, dus waarom niet een groepsnaam? Ja, en jullie worden ondertussen zo ook gezien, toch? Want in Nederland en in België wordt er echt naar gekeken van hier in deze scene gebeurt dit. Voelen jullie dat inderdaad ook zo? Dat dit langzaamaan misschien wel weer, ik weet niet of het altijd zo geweest is, maar misschien wel weer een soort hip-hop hoofdstad wordt in zijn geheel? Ja, ik denk sowieso dat het zuiden qua naam sowieso altijd hoog aangeschreven staat op het gebied van rap en vooral de boom-bap stroming. Ja, en in principe het vuurtje wordt nog eens een keer harder aangewakkerd. Even ter uitlegging, de rap sowieso, maar boom-bap stroming is, wat houdt het precies in? Het is een subgenre binnen de hip-hop muziek, zeg maar. Ja, te gek. Daar gaat het echt over niveau, dat is hoog aangeschreven, maar ook qua productie. Want jullie brengen echt het ene na het andere uit. Dat is niet normaal. Hoe hebben jullie dat volgehouden in coronatijd? Oh, ik denk het volhouden. Ik denk dat de coronatijd het nog alleen maar sterker heeft laten draaien, de machine. Dus toen Nederland of de hele wereld stil lag, draaiden wij harder eigenlijk. Met gepaste afstand, hè? Ja, is het dan van de ene studio naar de ander, is dat gewoon dingen naar elkaar sturen? Of hoe gaat zo'n samenwerking dan? Nou, Krauw Connect specifiek is eigenlijk wel vooral samen opgenomen. En dat is voornamelijk gebeurd bij Sneeder. Een van degenen wat het meest heeft geproduceerd op Krauw Connect volume 1. Maar ja, normaal we sturen het normaal ook wel naar elkaar toe. Of dan is het bij mij thuis of bij hem. Of weet je wel, er zijn heel veel ruimtes. Maar Krauw Connect specifiek, dus het album, die is bij Sneeder eigenlijk allemaal gemaakt. Is ook wel echt voor de feel dat jullie samen in één ruimte moesten zijn? Nou, het kwam gewoon zo. Het was gewoon, kijk weet je, het is zo'n beetje bij ons, hoe meer zielen, hoe meer vreugd. Dus op het moment dat ik met hem ga werken, gaan we gewoon die telefoon erbij pakken van jongens, oké, wie komt er vanavond chillen, wie komt er vanavond? Ja, zodoende. Ja, super vet dat het op die manier tot stand komt. En eigenlijk misschien nog wel meer leeft daardoor dan dat de coronatijd er heel veel aan af heeft gedaan. Maar ik neem aan dat jullie het wel ook nog live ergens neer willen zetten. Absoluut. Loopt dat ondertussen al een beetje? Want alles gaat weer open. Komen de boekingen dan gewoon binnen als gek? Of moeten jullie daar zelf echt nog achteraan? Ik heb hier en daar wel wat boekingen staan. Maar zeg maar qua Krauw Connect. Kijk, het is natuurlijk wel interessant als een artiest of een groep iets recent uit heeft gebracht. Dat er dan een boeking landt. Of boekingen. Dus ja, weet je wel. Er moeten eigenlijk weer een beetje wat nieuwe dingen worden gemaakt, denk ik.
En dan gaan we gaan ook misschien een release party doen voor een volgende. Want ja, dat is het enige jammer, snap je? We konden het niet echt live aanbieden. En nu is het natuurlijk alweer even geleden. Hij komt met een nieuwe plaat, ik kom zelf met een nieuwe plaat. Dus dat is de reden, weet je wel, dat we weer individueel wat dingetjes hebben staan. Ja. Maar ja, Crowd Connect live gaat sowieso gebeuren. Je wil het niet forceren, het is gewoon op het moment dat er weer Ja. ruimte is bij iedereen, dan kun je het samen ook op een podium neerzetten. Absoluut. En merk je dan ook dat het hier in de regio kan, bij bijvoorbeeld poppodia en zo? Of moeten jullie dan toch wel echt het land in of festivals af bijvoorbeeld? Het is gewoon ja, wat hij zegt, zodra we weer met wat nieuwe projecten komen, gaan we kijken waar de kansen zich voordoen. De interesse is wel getoond, maar ja, het moet nog lopen. Ja, moeten we in de gaten houden. Jullie zijn allebei ook bezig met eigen albums. Wil je misschien vertellen over jouw album? 6 mei, Triple Vice, verhalen in Zuid. Dus komt eraan met Young Umbro. Ja man, daar kijk ik wel naar uit. En als je zegt verhalen uit de buurt, die hebben jullie eigenlijk sowieso standaard wel erin zitten. Hè? Het gaat eigenlijk altijd wel over de scene en over jullie leven. Wat is er dan anders op het moment dat je zelf schrijft dan wanneer je bijvoorbeeld met Crowd Connect bezig bent? In mijn geval is zeg maar de sound of de feel die ik dan aan een album kan iets persoonlijker. Dus zeg maar mijn invalshoek en mijn input is dan nog iets persoonlijker dan wat bijvoorbeeld bij Crowd Connect gebeurt. En dan krijg je toch weer een ander soort mix, een ander soort blend, zeg maar. Ja, cool. Voor jou? Voor mij? Ja. Sorry. Voor je volgende album, zeg maar, of je nieuwe eigen album. Wat is voor jou anders daarin? Niks. Voor mij is het allemaal hetzelfde. Gewoon gaan? Ja, zeg maar, ik gewoon op het moment dat het gewoon tijd is om te werken, dan kan ik alles doen en laten wat ik wil. Dus voor mij is alle muziek, of het ook met Crowd is of alleen, weet je. Uiteindelijk is het toch altijd op iemands beat, dus het is altijd een samenwerking. En voor jou begint het ook bij, als je die beat hoort, dan ga je beginnen? Zeker, ja. Dus eigenlijk gaat het dan gewoon meteen aan, er hoeft En iemand een niet te biertje sturen. openmaken, zo. Ja, en dan kunnen jullie aan de slag. Dan kunnen we. Ja, te gek. Ja, ik vind het echt te gek dat het er is. En ik weet dat het misschien voor jullie niet voelt alsof het beestje echt een naam moet hebben. Want jullie zitten daar zo in. Die scene is voor jullie hartstikke levend. Maar naar buiten toe is het gewoon echt vet om te laten zien. Dit staat er in het zuiden. En dat kan gewoon iedereen zien. En iedereen nu, zoals jullie het neer hebben gezet, ook niet meer ontkennen eigenlijk. Het was er al lang en nu is het gewoon zichtbaar voor iedereen. Dus dank jullie wel daarvoor. En dank jullie wel dat jullie even wilden komen vertellen. Dus Doekie en Skeraboos, dank jullie wel voor jullie komst. Zo komen we bijna aan het einde van het voorprogramma. Maar ik wil graag nog even meegeven dat Zuiderstorm door Limburg trekt. Dat is een rondreizend festival met allemaal jonge talenten, Limburgse talenten op het podium. Dus ga zeker even kijken wanneer het bij jou in de buurt is. Zuiderstormlimburg.nl. Dit was het voorprogramma. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer.